nou. Als je 5 centen nou smoel houden. Nou smoel houden, ja. Psycho, ja. Psycho, ja. Wat is dat? Ah! Wat is dat? Oeh, dat moet je zoeken die meisje om te slachten. Ja, zoek die meisje. Wat is dat? Mijn vriend, lekker bloed. Jam. Ja, dat is lekker. Is geen meisje. Zoeken die lekkere geile skatje. Zie je, wat is dat? Ah, dat is een vissenklant, zit schijten, man. Dat is hier. Verrassing is hier. Wat is dat? Ah! Wat is verschrikkelijk. Wat is echt verschrikkelijk, Dash. Ik was zo getraumatiseerd. Ik zoek gewoon een meisje. Ik heb honger, jongen. Wat is dat?